Hoi, ik ben Tim, ik ben product manager bij Saris en vandaag gaan wij een accessoire video in de videoreeks opnemen. En het is de eerste video waarin we gaan laten zien hoe een hoogrek wordt gemonteerd. Naast mij staat Erik en Erik is de man die precies weet hoe we dat gaan monteren. Maar eerst een hoogrek. Een hoogrek is een stuk uitbreiding aan een aanhanger waarmee je gemakkelijk langere objecten kan vervoeren. Om een hoogrek te monteren heb je ongeveer 10 minuten tot een kwartiertje tijd nodig. Om het hoogrek te monteren zijn een aantal spullen benodigd. Allereerst natuurlijk het hoogrek zelf, een adapter voor de hoogrek, een aantal boutjes, een platte schroevendraaier en een dopmoer. Erik gaat nu laten zien hoe wij hier het hoogrek monteren. Voordat we het hoogrek kunnen monteren op de aanhanger, moeten we hem eerst even voorassembleren. En daarvoor gebruiken we een adapter. Om de adapter te monteren in het hoogrek, gebruik dan het bovenste gaatje. En plaats daarna de adapter onderaan in het hoogrek en schroef deze vast. Schroef de bouten niet totaal vast, maar zorg dat er een beetje speling overblijft. Dat maakt het monteren zometeen gemakkelijker. De bouten dienen na het monteren op de aanhanger natuurlijk alsnog vastgeschroefd te worden. Allereerst demonteren we de plastic doppen op de hoekrongen en dat doen wij met een platte schroevendraaier. Ga voorzichtig te werk om beschadigingen aan het aluminium te voorkomen. Daarna plaatsen we het hoogrek op de aanhanger. Schroef vervolgens de 2 bouten vast in de aanhanger. Herhaal deze werkzaamheden ook aan de andere zijde van de aanhanger. Schroef ze initieel nog niet helemaal vast. Loop ze op het einde allemaal een keer na om ze definitief vast te schroeven. Gefeliciteerd! Het hoogrek is geplaatst en u kunt genieten van een nog breder inzetbare Saris aanhanger. Want we zeggen niet voor niets, Saris works for you.